We zijn heel blij met de samenwerking met TCB. Je ziet dat de culinaire sector, zeg maar, het culinaire aspect van Bonaire sinds een korte tijd eigenlijk veel belangrijker geworden is op het eiland. Die was eigenlijk altijd wel heel belangrijk, maar dat is nu ook erkend, zeg maar, wordt ook onderkend en er wordt ook in geïnvesteerd. Om te zorgen dat dat culinaire aspect, want het is toch een belangrijk onderdeel van iemands vakantie, het eten en drinken, wordt door TCB heel goed ondersteund en heel fijn, een hele fijne samenwerking hebben daarmee. Dus ja, we zijn echt de culinaire sector van Bonaire op de kaart aan het zetten, aan het organiseren. En ja, we zullen ook zien dat mensen op een keer ook heel gericht gaan kiezen voor Bonaire. Omdat hier ook lekker kunnen eten. Niet alleen maar voor het duiken en voor de watersport. Maar ook voor het lekker eten. En mensen moeten toch 3 keer per dag eten en drinken. Dat is toch een belangrijk onderdeel. En we gaan dat dus als onderdeel van de marketing van het eiland steeds meer gebruiken. Wij zijn een mediterraan oriental geïnspireerd restaurant. Dat komt voort uit de grondlegger van het restaurant Ingrid van der Valk. Die samen met haar man op vele van hun reizen overal gerechten en overal smaken verzameld hebben. En die worden gerepresenteerd eigenlijk op onze kaart. Jullie gaan nu meedoen in de Bonaire Culinaire. Wat kunnen mensen verwachten? Een heel mooi drie gangen menu voor uiteraard voor $33. Die door onze chefs zijn samengesteld. Die uiteraard nog uit te breiden is met extra gangen of extra gerechten. Ja, zorgvuldig uitgekozen, hoog niveau om iedereen te laten proeven, te laten meemaken, beleven wie we zijn, wat we doen en wat we voor het eiland betekenen. Ik wil komen en wat zou je me aanraden om die dag aanstaande donderdag te nemen? Uiteraard het Bonaire culinair menu, mooi 3 gangen menu. Ik zou het adviseren om het uit te breiden met een mooi wijnarrangement die we daar ook voor samen hebben gesteld. Die staat niet op de kaart gemeld, maar die we wel altijd aanbieden. En aan te raden is om van tevoren zeker te reserveren, want we zitten deze dagen na de COVID weer ouderwets gezond vol. En het reserveren is echt aan te raden om teleurstelling te voorkomen. Hoe belangrijk is deze activiteit voor uw bedrijf? Ja, redelijk tot zeer belangrijk. Omdat je ook nieuwe mensen die anders misschien niet kwamen of de drempel te hoog vinden of niet weten wie we precies zijn. Om die ook de kans te geven om uit te nodigen te zeggen kom langs. We kunnen laten zien wie we zijn, wat we doen en hoe goed onze kwaliteit en ons eten is.